Goed 300 mensen met een verstandelijke behandeling wien je het bij het evenement onbeperkt samen genieten op het Jereveen. Het is alweer voor de tweede keer en in die tijd heel populair worden. De laatste weken heeft de organisatie vaak nevenkeerpje matten. Klopt, dus een bus. Van maart hebben we neefjes matten. En dat speelt dus wel, maar ja, we moeten natuurlijk een beetje erom denken. Dan vergunning erin, tot 400 mensen. En ja, dat moet je toch in acht nemen. En de veiligheid zit er natuurlijk voorop. Het idee is ontstaan doet de Rozen reportageserie bij SBS 6. Ja, ik vind het best wel leuk om zoiets te doen, omdat ik echt die dankbaarheid aan de kopje zeg. Maar ik dacht van, nou, zoiets wat wij wel organiseren kunnen. En, nou ja, dit is dus het resultaat. Op het feest is een soort dwaan. Zo kunnen de bezoekers ritsies maaien in een vlugge auto, in de ambulance of maaien op de politiemotor. Daarnaast waren er optredens van het IJsselduo Grutte Geert en zanger Rinus. Wat vind je van Rinus en Romana? Geweldig! Oeter, oeter, oeter. Met Romana op de scooter. Anja, ik zag jou helemaal swingen bij zanger Rinus. Ja. Dat is leuk. Ja. En jullie zaten net in een hele mooie auto. Hoe was het ritje? Ja, maar leuk. Toch? Ja, ik erg leuk. En kun je mij vertellen hoeveel jullie naar je zin hebben vandaag? Heel veel. Jij ook maar? Heel veel.